Jong mensen, jullie kijken naar de tweede Geometry Dash tutorial. En in deze video laat ik jullie zien hoe je blokken kan laten bewegen. Wow. Kijk, hier is een tutorial. Ik heb het al een keer gemaakt. Hier, van de vorige keer heb ik dit gemaakt. En in deze video laat ik jullie dus zien hoe je dat maakt. Nou, het eerste wat we doen, we pakken. We gaan hier naartoe en dan neem je dit witte blok. Zo, en doe je gewoon hoppakee. Color 1. Moet je eerst doen. Hier doe je color 2. Color 3. En color 4. En ik heb geen zin om dit helemaal te doen. Dus ik ga ik doe het gewoon op. Maakt niet uit hoe lang je het doet. Het kan één blokje zijn, maar je kan ook denken, nee, ik ga het gewoon lekker lang maken. Ik vind zelf dat ik het 3 blokken wil doen. Zo. En je hebt hier van 3 blokjes. Zo. Kun je wel zien. Wat je dan doet. Je pakt dit en doe dan hier color 1. Color 1. Die plaatje. Dat kan je hier doen, kan je ook daarop doen. Maakt helemaal niks uit. En die doe je dan zwart. En dan maakt niet uit hoe lang je doet. Je kan zeggen 2. Zelf vind ik het wel een 2 wel best wel mooi. Dus ik ga 2 seconden. Ik ga 2 doen. En hier doe je weer gewoon zwart. Doe je weer je seconde. Het kan niet zomaar andere seconden zijn. Want anders doet hij het niet zo goed. Doe dit gewoon allemaal zwart. Hier, je tijd. En laatste color 4. En dan je tijd. En dat was het zelfs al. Wow, het gaat eigenlijk best wel snel. Wow. Ze gingen wel allebei tegelijk. Dat is jammer. Maar daar kan ik wel wat cools mee verzinnen. Kijk, moet ik wel even dit hier allemaal weg doen. Kijk, als ik nou bijvoorbeeld dit hier zo doe. Zo weghaal. Dit hier zo weghaal. Zo, dit wordt gaaf. Dit wordt heel gaaf hoor. Kijk, doe ik zo. Dit hè. En hoppakee. Dan mag die laatste rij, die mag weer zo eentje terug. En moet je opletten hoe dat er dan uitziet. Dit stukje. Je kan het ook andersom doen dat het naar beneden toe gaat. Dat alleen dan moet ik nog een keer uitzoeken. Hoe dat moet. En ik weet niet of dat ze niet mijn muisje maken, maar ik heb een hele coole muis. Nou, in ieder geval, dat was de tutorial voor vandaag. Mijn Geometry Dash loopt vast. Er gebeurt altijd bij mij. Ik vind het irritant. Bedankt voor het kijken naar deze tutorial. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vergeet geen like achter te laten. Vergeet niet te abonneren. En dan zie ik jullie de volgende keer weer.